Ja, kijk, we hebben wel een bijzonder jaar gehad, omdat we allerlei dingen moesten gaan denken natuurlijk. We waren ook wel, spannend was of vanwege COVID wel niet. Uiteindelijk is het toch gelukt en is ook Curaçao hier naartoe gekomen. Aruba heeft het dit jaar niet gedaan. Curaçao wel, Bonaire ook, 80 mensen bij elkaar om over het hele eiland te fietsen. Ik vond het geweldig, het is geweldig gegaan. Kijk, het is natuurlijk in september altijd heet. Daarom zorgen wij ervoor dat we veel posten hebben met sportdrank en water wat ze tot hun kunnen nemen, waardoor je het ook kan uithouden. Niet iedereen heeft het uitgehouden, want er zijn best wel wat mensen uitgevallen, om wat voor reden dan ook. En waarvan ook bijvoorbeeld zeg maar de hitte wel een rol was. Maar het is wel zo, het zijn allemaal sporters en ze weten natuurlijk wel door trainingen daarmee ook om te gaan. Dus ja, we zijn er nooit zo bang voor, maar het is wel altijd wel een dingetje dus. We weten allemaal dat 2021 is een moeilijke jaar. Ben je toch wat tevreden, laten we zeggen, hoe het is allemaal uitgespeeld met de Duo Extreme? Ja, dat wel, want kijk, vergunningen is natuurlijk één ding, maar COVID is natuurlijk een tweede ding. En daarnaast moet je blijven organiseren om het toch door te laten gaan. En in je achterhoofd moet je altijd houden dat je op het allerlaatste moment het niet door kan gaan. Maar gelukkig is dat niet gebeurd. En alle medewerkers en alle rijders die zijn ook gewoon gekomen. Want je had ook kunnen denken van ja, vanwege COVID komen we maar niet. En dat hebben ze wel gedaan. Dus ook lof aan alle rijders, alle vrijwilligers die toch zijn gekomen. En kijk, wij hebben een groepje met de organisatie en die gaan er altijd wel voor. Dus, En dan heb je een woord voor die rijders en mensen die kunnen helaas niet komen voor dit jaar. Vooral die mensen van Aruba. Wat kun je zeggen voor volgend jaar? Ja, we gaan het volgend jaar zeker weer organiseren. Het zal rond dezelfde tijd zijn. Maar we hopen dan dat bijvoorbeeld prijzen en COVID veel minder is. Waardoor je wel kunt vliegen, wel kunt varen, wel deze kant op kunt komen. Dus ik zou zeggen, blijf ons hier website in de gaten houden. Wij sturen dat meestal wel op tijd rond, zodat we weer weten dat we weer een echte, goede, normale Duo Extreme kunnen organiseren. Als tweede is geworden Les binnen. Marlo Cecilia en Andrea Messina. Team Gas 11. Die is nummer 3 geworden en dat is Martin van Loon en Guido Zwaringen. Die hadden de gas erop. Applaus voor iedereen! Dit was het Duo Extreme 2021, onze 11e editie. Dank jullie wel!